en ik deden een vakantiejob. Jurgen en Denk in de pannen en Nick in de Hielman, hier in Oostende. En ja, van het ene komt het andere. Ik heb hun klappen en zo hebben we daarin gestapt. Maar dat wordt de kleine in mijn ogen. En de Meco was ook over te pakken. Dus we hebben dat overgepakt, te horen gesmeed. Nachtdienst morgen 8, 9 zijn we hier toegekomen. Meco bestaat van de jaren 50 jaar, waar we wel trots op zijn. Vroeger was dat de zomer werken en de winter niets doen. En dat kostte ik moeilijk verkroppen. Die andere mannen, wat gaan we doen? Ons volk wegraken, omdat ze geen werk hebben, of dit of dat. En zo zijn we wel meer naar het binnenland gegaan. En ik hoorde zeggen dat er daar een plek opkwam in Charleroi, in het slachthuis. Dus we hebben juist daar nodig voor te kunnen lossen en vandaar te vertrekken. En zo is dat gegroeid, ja. En van het ene komt tegen het andere. Meco, c'est une famille. Une famille qui va de l'avant, mais qui ne vous laisse pas sur le bord de la route. In 14 om hier gebouwd. Voor te beginnen zaten we 1,5 miljoen boven ons budget. We moesten er niet bij stilstaan. Je moet open vooruit. Achteruit kun je niet. Ik ben dus beginnen werken voor de familie van Steenkisten in 1971. Dat was het moment dat Jurgen en ik geboren werden. Intussen is er heel veel gebeurd en ben ik samen met hem mee verhuisd hier naar Oostende, waar ze de zaak overgenomen hadden. Nu in augustus gaat dat 22 jaar zijn dat ik in Meco werk. We zijn hier begonnen in de oude fabriek als uitbeende versnijder, terwijl dat nu meer mensen aanstuur en helpt met taakverdeling en zo. En als we dan naar hier gekomen zijn, naar de nieuwe fabriek, is dat dan een overgang geweest naar Jurgen en ik. En die overgang was in het begin wel moeilijker, omdat de productie we moest verdubbelen. Maar we zijn er toch gekomen en we zijn nog gegroeid. Dus ik denk dat we op de goede weg zijn. In 1924 hebben we hinter een nieuwbouw gezet tegen de luchthaven. En ja, het laatste moderne. Ja. En voor wat zijn we wel er goed? Voor het probleem van iemand anders op te lossen. Ja? Als ik een probleem kan oplossen, dan waar ga je content zijn. Dus ik heb gezegd tegen mijn baas, kan je komen kijken? Voor mij lukt dat niet. En de baas heeft een e-mail gestuurd naar Nick, denk ik. En Meco heeft een direct contact opgenomen met mijn baas. En nu komt er de kok van Meco zelf. Dat is een ideale samenwerking. Ja, dat is iets waard. Zo'n bijtworstjes. Weet je nog? Dat ik zei, ik weet dat ik gebeld heb naar jou. En ik zei, niks zeggen moet me aan. Ik zei, het moet van dingen zo'n bijtworstje zijn. En hij zei, we kunnen er niet aanhouden. Juist, hè? Dat is even dom. Ik zei, ik heb vroeger nog in Engeland gewerkt en dat waren fantastische worstjes. En blijf erbij, dat zijn fantastische worstjes. Maar je kunt er niet aanhouden hier in België. En toen hier zei ik nog, maar proefde ik dat. Juist, en dat is het alternatief en dat trooit wel, hè, die worstjes. Dat is ongelooflijk. En wij zitten hier 26 jaar, van 1998. Ja. En in die 26 jaar is er ook al heel veel veranderd. Vroeger waren we meer een horecaslagerij. Nu gaan we meer naar de grotere grootkeukens en meer half afgewerkte en afgewerkte producten. Ja. We zijn ook een professionele organisatie geworden.
maar dat geldt voor al de bedrijven, denk ik. Ja. Ten opzichte van 10 jaar geleden kun je dat niet meer vergelijken. Hè. Maar dat er heel belangrijk is van te blijven innoveren en te blijven mee zijn in veel nieuwe dingen. Nu, op dat gebied hebben wij heel veel investeringen gedaan de laatste jaren op het gebied van informatisering, digitalisering, nieuwe netwerken en dergelijke meer. Dus we zijn daar wel volop stevig aan bezig. Hè. Maar dat is eigenlijk zo, die nu aan het roer staan. Hè. Ja, dat dacht eerst dat hij zei, ja, is die goed gaan, ja. Een bedrijf runnen met 30 personen, waar er 30 personen werken, of 50, want die geleidelijk aan route is, waar er nu 150, 160 werken. Nu werkt men meer in systeem. Dat is een heel andere manier van werken. En dan kun je het niet vergelijken. Hè. Die ook normaal is, hè, anders met 160 mensen kun je het niet op dezelfde manier aanpakken of dat je met 50 mensen werkt. Hè. Ja, we hebben 3 jaar geleden ook gestart met de digitale order-entry en het digitaliseren van de orders. Dat heeft ook wel voor verandering gezorgd. Wat dat niet altijd gemakkelijk is, maar als je het wilt, en ik denk wel dat iedereen bij MECO wel het idee heeft voor MECO te laten groeien en dat we die stappen zetten, dat dan ook wel lukt. En inderdaad, wij trekken het project misschien wel, want het is een project dat doe je met iedereen samen. En daar zie je ook wel dat iedereen ook wel aan die kar eigenlijk trekt, wat eigenlijk ook zeer aangenaam is om mee samen te werken. MECO zijn niet echt vertellers, maar ze zijn meer doeners. Le nom est petit, mais la société est très grande. Il n'y a pas que la famille. Et puis le personnel qui est en bas, qui vous accueille au téléphone, parce qu'on les oublie, et les chauffeurs. Il ne faut pas oublier que c'est une grande famille, mais la famille, c'est les patrons et c'est tout ce qui est à côté. Ben ik vrij content en dankbaar dat ik mijn begin bij MECO en ook de receptie doe, ondanks het feit dat in het begin mijn Frans echt niet goed was. Je me souviens le jour où Nick on s'est rencontrés et il m'a dit je recherche un commercial pour la Wallonie. Et j'ai dit faut pas chercher plus loin, je dis moi je suis là. Et il m'a dit ah ok, mais la seule chose que je lui ai dit, je dis Nick, je parle pas flamand. Et là il m'a dit mais c'est pas un problème parce que chez MECO on parle français. Il dit, hein. Donc j'ai été accueilli, voilà. Donc on peut dire que la Belgique est unie quand on voit MECO. Voilà. Eigenlijk zou je dat kunnen zeggen dat we toch in moeilijke omstandigheden toch wel al best een oplossing te vinden. Het is niet altijd van een lijn dakje gegaan, maar we wisten ons altijd positief op te stellen en voor oplossingen te zoeken. Ik apprecieer de open lijn, de open communicatie naar jullie toe. Ja. Ik pak mijn telefoon rechtstreeks naar jou, wat in veel bedrijven nooit mogelijk zou zijn. Ook met de grote baas kan contact aan doen. Dat is het al afgeschermd. En dan wel, Luc, godverdorie. Maar los het op. Je zegt 50 jaar MECO. Ik zit nu 44 jaar. Ik heb nooit ander werk gehad. Ik heb altijd hier gezeten. Ik zit niet de langste. Ja, nog voor mijn bozen. Die nu zien. Dus het is al gewoon tijd voor de volgende roosje. Ja, is de bedoeling om Peter over te nemen? Misschien wel, misschien niet. Ik zeg, ik werk hier zelf ook al 5 jaar. Nog niet van plan om te stoppen eigenlijk, omdat hier wel een gezellige werksfeer en een leuke werksfeer is met iedereen. In de ketting zijn er veel schakels en als er een van die schakels er niet, laten we zeggen, kapot is of als er een barst in zit, dan valt heel die ketting uit elkaar. Hè. Dus is dat wel zeker een belangrijke gegeven om ons klanten, ons personeel en onze leveranciers toch wel absoluut te bedanken. Hè. De systemen zijn er, de machines zijn er, de apparaten zijn er, de producten zijn er, maar het zijn wel de mensen die zorgen dat alles werkt, dat alles verkocht raakt, dat alles geproduceerd raakt. Dus er mag zijn wat er wel, maar het is nog altijd de mens die het verschil maakt. Hè. We zijn nooit klaar in de voeding. Hè. Wel, we moeten weer aan te passen. Hè. Ja.